Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe aflevering van F1 2020 My Team Career Mode voor aflevering 6 hier in Engeland. Heb je aflevering 5 in Oostenrijk gemist, dan zou ik die eerst even terugkijken voordat jij deze hebt gezien. Dat kan rechtsboven het i'tje, klik erop en dan zie je de aflevering verschijnen. En ben je nu op mijn kanaal om meer wekelijkse afleveringen van F1 2020 My Team Career Mode zien? Druk dan op de abonneerknop en schakel ook een lekker belletje op aan, zodat jullie geen enkele video meer van mij missen. Ik hoop dat jullie een geweldige Sinterklaas hebben gehad. Het is namelijk op dit moment 8 december, dus na Sinterklaas. En dus komt kerst er nu aan. Maar ja, dat duurt nog even een tijdje. Dus we gaan ons lekker bezighouden met de career mode. En dan gaan we ons opmaken voor de kwalificatie in Engeland. Op een van, ja, de lastigere banen op de kalender, namelijk in Silverstone. Nou, we zijn inmiddels aanbeland bij onze eerste run van Q1. En ik hoop toch wel misschien dat we door kunnen komen naar Q2, maar ik ben er bang voor. Want op dit circuit telt topsnelheid en aerodynamica. Nou, één ervan hebben we, topsnelheid, maar de aerodynamica mist gewoon nog bij ons. We schieten daar ook gewoon lekker door en we komen op een P6 terecht. Right, come in at the end of this lap. P7 inmiddels. En dat is niet goed. We zijn inmiddels doorwezen naar P20. En Louis de Letras start als laatste, als het nu eindigt. En Q1 zit er over 4 minuten op. Dus we hebben nog tijd om 2 runs misschien te kunnen doen. Dan moet deze run en de volgende run sneller zijn dan onze eerste. En dat was een 1.29.0. We zitten lekker in het groen, zie ik. Een paar duizendste boven onze tijd. Ja, dat is dus de goede zin. Groen in sector 1. Groen in sector 2. P21 zijn we inmiddels verwezen, want Latifi heeft ons ingehaald. Ik kan er maar niet zo goed die bocht nemen. En we pakken P20 af van Nicola Latifi. Oké. Dan laat ik nu even alles rusten en ik ga er zo meteen dan nog één keer voor zitten. We moeten even uitwijken voor Kimi Raikkonen. Want iedereen is nu op de baan voor die laatste Q1 run. Wij komen dan nu over start-finish en gaan onze laatste ronde in. Kijken wat dat oplevert. We missen wel een paar duizendste hoor. En die pakken we hier weer goed bij het rempunt. En schieten we hier te veel door. We schieten te wijd. En daar gaat eigenlijk gewoon ons rondje eigenlijk. Want dit kunnen we denk ik niet meer goed maken. Nee, dit wordt helemaal niks. Een track limits waarschuwing. De vlag hangt in Engeland voor Q1 en wij redden het niet. We schieten hier gewoon door en dat betekent dat wij vanaf P20 starten, denk ik. Ja, we hadden daar wel een haas nog geraakt. Ik weet niet wie dat was, maar we hebben wel Louis de Letras op 17e gezet ongeveer. Even if you're confident in your setup, these sessions are still useful for development data. Ten eerste, Carl, de practice sessions die doe ik altijd. De practice programs doe ik altijd. Dus beter je feiten leren kennen voordat je met dit soort onzin aankomt. En voor je het weet, jammer dat je hier geen teamleden kan ontslaan.
Want ik ben gewoon de teambaas en als jij zo tegen mij praat, dan ben je nog lang niet jarig. En dan is het nu gewoon op naar de race. We starten vanaf P20. Ik ga wat laten vervangen van de onderdelen die wat beschadigd zijn. En dan is het op naar de grootprijs van Engeland voor Career aflevering 6. We return once again then to the home of British motorsport and the birthplace of the Formula One World Championship. It's race day here at Silverstone and it's time for the British Grand Prix. With good opportunities to overtake at the end of the Wellington and Hanger Straits, there's a lot of potential for close action around the 3.6 miles of the Silverstone circuit. With 18 corners and average lap speeds of around 145 miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits on the calendar. Joining us today to oversee all the thrills and spills, it's Anthony Davidson. Ant, great to see you. How are you feeling about the race today and how are the circuit conditions from what you've seen? Well, the surface looks clean enough, but I'm a little bit worried about the track temperature. It's pretty cool out there, which could give some teams difficulties when it comes to keeping their tyres in the right operating window. The cars out there that work their tyres hard and really put a lot of energy through them, they'll be the ones that are better off. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position and Lewis Hamilton completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Albon, Sebastian Vettel and Perez, Leclerc, Sainz, Ricciardo and Lance Stroll, Kvyat, Gasly, Lando Norris and Ocon, Magnussen, Raikkonen, Antonio Giovinazzi, and Roman Grosjean, Russell, Latifi, Delatraz, and the rookie. It's almost time for those five red lights to go out. Then let's see. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Nou, het doel is dus een top 10 finish, maar ik denk niet dat we dat kunnen gaan halen, helaas. We starten vanaf P20. Sorry. P22, want we hebben wat onderdelen laten vervangen. Dus het wordt een moeilijke wedstrijd. Dat kan ik jullie gewoon garanderen. Punten halen gaat er denk ik niet in zitten. De wedstrijd uitproberen te rijden is gewoon het advies. En dan gaan we gewoon beginnen eigenlijk met de grote prijs. Even de strategie aanpassen. Medium, soft, soft, medium, medium, hard. Ik noem maar wat op trouwens hoor. Niet dat ik dat echt doe. Die strategie gaan aanhouden. Maar weet je wat, we zien het allemaal vanzelf wel. Daar gaan we dan gewoon voor de grote prijs van Engeland. Voor carrière aflevering 6. We starten vanaf P22. Dankzij een 10 plekken grid penalty. En we zijn onderweg voor de grote prijs. En we komen al lekker weg. Latifi wordt er gelijk geblokkeerd en De Letras heeft gewoon een superstart gemaakt. Valt daar wel in één keer ver terug. Later wat ik zei over die superstart. Hij heeft helemaal geen superstart gehad. Russell zit hier naast ons. Wij duwen hem hier naar buiten en dan probeert Russell hier gewoon nog terug te komen. Duwt ons gewoon opzij. Momentje bij Louis De Letras. Even een klein schrik momentje, want ik dacht gewoon dat we de voorvleugel kwijt hadden geraakt. Nee dus, vals alarm. En P20 is dus van ons twee plekken gewonnen. Goed om te zien, dan heet de volgende dus George Russell. Die trouwens een goede wedstrijd reed voor Mercedes in Sakhir. Jammer van die pitstop, anders had hij gewoon zeker de wedstrijd kunnen winnen. Wat ik ontzettend jammer vond. En wel opmerkelijk dat het toen bij die grote prijs nou net gebeurde. Daar hebben we Russell op het rechtstuk te razen genomen. Achterlangs gekruist en P19 is dus van ons. Dan heet de volgende Romain Grosjean. Wanneer kunnen we die passeren? Het is inmiddels ronde nummer 4. En Grosjean heeft een momentje overstuur, dat zie ik. En we gaan er gewoon voorbij. Goed om te zien. Brilliant, nice move. Nou, briljant, goede inhaalactie, zegt Jeff. Dan heet de volgende Antonio Giovinazzi. En die kunnen we denk ik ook wel makkelijk hebben. Hoop ik. Dan hebben we een klein momentje daar, oh. En dat ziet Romain Grosjean en hij is er gewoon voorbij.
P19 is dus weer van ons. Jammer, maar helaas niks aan te doen. We moeten nu gewoon in het spoor blijven van de Fransman. En kijken wat hij doet. Weer een momentje van Grosjean, maar we kunnen niet aanvallen helaas. Jammer. Laat ons wel zien in de spiegels. 3,1 seconden heeft Louis de Letras. Ja, een achterstand op ons. Wat hij niet zo fijn gaat vinden, maar ja, daar kunnen we niks aan doen. Ronde nummer 8 inmiddels. Nog steeds op die P19. En er spint iemand vlak voor onze neus. Giovinazzi is gespind. We konden hem maar net ontwijken. En trouwens ook net Romain Grosjean, want die ging in één keer op de rem staan. Geen vleugel beschadigd geraakt. Gelukkig maar. Maar een kleine hartaanval had ik daar wel. Maar goed. Gele vlag. Grosjean valt uit. Stuurt daar ook in één keer naar rechts toe. Wat doe je, jongen? Ga dan gewoon op het gras rijden. Weer zo'n klote moment van de AI die gewoon, ja, zomaar instuurt. Onbegrijpelijk. En Grosjean is uitgevallen. Onze eerste uitvaller van de dag. Grosjean dus. 4,3 seconden was het. Volgens mij naar de auto achter ons. Dus dat is goed om te zien. We duiken dus naar binnen en gaan naar de harde band. Veel jongens duiken ook naar binnen, zie ik op de minimap P15 inmiddels. Deze pitstraat is ontzettend lang. Dus we vallen heel ver terug, wat ik wel jammer vind. Maar bekijk het zo, de rest moet ook nog naar binnen. En die moeten ook door deze hele lange pitstraat heen. We zitten in ronde nummer 11 en gaan naar de harde compound. Oftewel de harde banden. Dan gaan we de wedstrijd ook op uitrijden. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat lopen. 2,2, goede pitstop. P20 op dit moment, want Latifi is naar binnen en Grosjean is dus uitgevallen. DNF staat voor Did Not Finish in het Engels. Maar goed, geen pitstops meer te gaan. We gaan de wedstrijd hier dus ook op uitrijden met nog 15 ronden te gaan. Eigenlijk had ik gewoon naar die medium band kunnen gaan switchen. Maar goed, je weet het maar nooit. Gewoon voor de zekerheid gedaan in plaats van misschien een lekker band. Ronde nummer 12 inmiddels. En volgens mij is de Letras, is die binnen geweest? Nee, die is binnen. Oké, mooi. En die gaat naar welke band? Kan ik niet zien, helaas. Naar de mediums. Oké, soft medium denk ik dan dus voor Louis de Letras. Ronde nummer 22 inmiddels. Ja, want zoveel rondes rijden we al in niemands land. Terwijl het daar gewoon geel is. Het is daar geel. Iemand staat daar stil. Is dat Charles Leclerc? Nee, dat is volgens mij Sebastian Vettel. Die daar uitvalt. De tweede uitvaller van de dag, Vettel uitgevallen. De safety car is op de baan geroepen. En dus nu moeten we naar de safety car toe zien te rijden. Nou, dat is dus niet gelukt, want de safety car is gewoon alweer weg. We hebben nu wel een begrenzing volgens mij, want we kunnen niet harder rijden. Met nog 200 te gaan in de wedstrijd, dus dat schiet al lekker op. Trouwens, we kunnen wel harder rijden. Sorry, excuseer, we kunnen wel harder rijden. Nou, volgens mij leidt Lewis Hamilton de wedstrijd. Die gaat dus nu op het gas. Op zijn gas. En wij gaan dus zo meteen dan ronde nummer 25 en 26 in. Groene vlag wordt weer gezwaaid. Vooraan is het spannend met Bottas, Hamilton, Albon en Verstappen. Gat naar Kevin Magnussen is 3,4 seconden. Dat rijden we denk ik gewoon niet meer dicht. Dat is wel jammer. Maar goed, ja. Wel. Jezus, ik zit twee keer wel. Wel een goede wedstrijd gereden. Dat probeer ik dus te zeggen.
van P22 naar P16. Prima. Ja, gedaan eigenlijk, vind ik. Gewoon goed gereden, steady gereden. Ronde nummer 26 en de laatste ronde loopt inmiddels voor de grote prijs van Engeland. Het is wat bewolkt gaan worden, maar het gaat niet regenen. Gaat naar Giovinazzi, is nog gewoon 2 seconden. Dat kan hij gewoon ook dichtrijden. Want hij heeft een medium set eronder zitten en wij hebben een harde set. Dus Giovinazzi rijdt op een compound zachter. Ik ben benieuwd of hij dat nog aan het... ja, kan dichtrijden, want het gat is nu 1,7, 1,6, 1,5, 1,4. Oh god, dat is hij gewoon aan het dichtrijden. Jezus, wat is die Alfa Romeo bloedsnel, zeg. Zien jullie dat? Maar ik denk wel dat we het gewoon gaan redden. Ja, precies. Dat dus. Lewis Hamilton zet de snelste tijd neer. 1,27,5. En hij wint ook de wedstrijd in Engeland. Zijn thuiswedstrijd wint hij dus. Goed gedaan van de Brit. Wij komen dus aan bij Mackett en Beckett. Dan op naar... ik weet eigenlijk helemaal niet hoe deze lange stuk heet. Giovinazzi zit nog binnen een seconde van ons. Maar dat gaat gewoon, denk ik, niet meer dichtrijden. Dat betekent dus dat we van P22 naar P16... Goeie wedstrijd, saaie wedstrijd. Eerlijk, het was gewoon een bloedsaaie wedstrijd. Hoop op betere tijden in Spa-Francorchamps. Alright, race over. Take care of the car on the way in. Plenty of action here at Silverstone. It was a memorable race, and what an impressive victory. Anthony Davidson, a resounding victory today. What set them apart from the rest? Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about once the race is neutralized. I mean, do you pit for fresh rubber? Do you have the space behind you? How much fuel can you save? If you answer all of those questions correctly, you'll have a good chance. And that's exactly what happened today. After a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot. A well-earned victory for Mercedes. Nou, de race-uitslag. Lewis Hamilton pakt Valtteri Bottas op 15e. Hij pakt ook een snelste race-rondepunt. Wij dus helaas niet naar de punten weten te rijden. Naar P16, De Letras naar P19 en 2 uitvallers. Romain Grosjean en Sebastian Vettel. Daniel Ricciardo krijgt driver of the day. P8 in de rijderskampioenschap, P5 in de constructeurs. Maar McLaren komt dichterbij, dus daar moeten we voorzichtig mee zijn. Rivaliteit breakdown dus met mezelf en Kimi Räikkönen. Plus 2 en plus 4. 14 tegen 11 met nog 4 wedstrijden te gaan. Dus we lopen wat verder weg van Kimi. Team acclaim level 7, dus mezelf level 7, ook Louis de Letras. En level 10 dus het team. Dat klimt richting level 11. Goed om te zien. Helaas geen geld binnengekregen van de sponsors. Dat is wel jammer. Cash, helaas 50k misgelopen. Dus in totaal gewoon 50k erbij gekregen. Jammer, totaal $963.000 binnengeharkt. Dat moet gewoon beter in Spa-Francorchamps. Dat is ook de volgende wedstrijd. Dus ik ben eigenlijk heel benieuwd wat we daar dan kunnen gaan doen. This week's income from the sponsors is cleared and we're making good profit against our running costs. Nou, we hebben wat geld binnengekregen van de sponsors. Dat is wat goed dat is tenminste goed gekomen. Het enige positieve aan het weekend is dus dat.
Een nieuwe sponsor uitzoeken. Maar ja, dat doen we gewoon allemaal niet in de video zetten. Dit was dus de video, mensen. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Heb jij genoten? Beloon dan vooral met een like. Ben jij hier nieuw op mijn kanaal en meer wekelijkse afleveringen van F1 2020 Mighty Cream zien? Druk dan op de abonneerknop en schakel ook gelijk het belletje op alles aan. Zodat jullie geen enkele afleveringen meer missen. Volg me ook even op de sociale media. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Like de video gewoon als je hem leuk vond. Dit was het journaal, mensen. Tot de volgende keer bij F1 2020 Mighty Cream Mode. Ga verder in België.